Allereerst jammer dat u zo beperkt wordt in social media gebruik. Ik voel me helemaal niet beperkt. Ik voel me niet beperkt. Maar, want persoonlijk gebruik ik social media vooral om gewoon in contact te blijven met mensen. Met mijn vrienden over de wereld van Wales. En voor meer niks. Tuurlijk, ik heb een paar TikTok filmpjes gemaakt die er zijn uitgelekt toen ik denk dat ik 14 was of zo. Maar social media gebruik ik vooral om in contact te blijven met mensen. Dus, en aangezien dat gewoon lukt, voel ik me helemaal niet zo beperkt. U had het net over het uitlekken van beelden. Hoe ervaart u het als mensen beelden van u, dat die verspreid worden via anderen? Kijk, tuurlijk, ik kom er nooit achter wie wat doorstuurt. En ik denk niet dat het heel veel zin heeft om er dan ook heel erg achteraan te gaan. Ik denk dat helaas het dan ook heel erg aan mij ligt om me wat bewuster te zijn van wat ik post. Dat als ik iets post... En wie ook toelaat. En wie ik toelaat. En als ik iets post, stel je voor dit komt eruit, wat doet dat dan? En het is eigenlijk een enorme les geweest. Meer dan iets anders is het gewoon echt een enorme les geweest. En ik ben me veel bewuster van wie ik toelaat op mijn social media en wat ik post.